bent u deze fietser of weet u wie het kan zijn? Wacht, het stuifje bovenlijst. Ja, het is echt onze eigen zachte plan voor insecten dus. Zeker. Hier zie je wel dat je door een nat bos gaat. Ja, dit is wat typerend voor het Bunderbos. Wauw, dit is echt. En je kan het ook zien wel, zie je op staan. Als die kalk in aanraking komt met zuurstof, nou, dan gebeurt dit. Net als in mijn waterkoker. Ik heb een prachtige variatie aan planten hier. Gewoon heel zuiver mineraalrijk water. Precies. De bloemkool. Nee, het kontje geweest. Wel wat zout heb gedaan in de zaak. Nou, het is lekker groot in dit geval. Samen daar mee aan de slag gaat. Kijk, als je alleen woont, dan kun je ook een klussenreis hebben. Maar hier is een klussenreis die je gezamenlijk deelt. We hebben hier een ontzettend mooie plek. Een fijne plek. Fijne mensen om ons heen. We doen het met z'n allen. Ja, dat is enorm waardevol. We hopen hier nog heel lang te wonen. Ja, is jouw mankracht? Mijn mankracht, ja. Hij is de baas eigenlijk. Bijna 1000 kilo. Dus, Meneer de paarden ook? Meneer de bossen? Ja. We zijn eigenlijk met een clubje die goed weghouden. En eens in de zoveel tijd dat er wat meer geslepen is, dan doen we dat gezamenlijk. Wat maakt het voor jou zo mooi met de paard te werken? De bodem gewoon niet. Dus je weet kwijt. En is dit een maatje? 100%. In Berlijn nog niet eerst gezien? Nee. Nee, dat klopt. Dat zie je veel hoger in net uit. Ja, wel boven samenstelling. Dan zie je zo'n plantvrijheid en de bloemengras, maar je weet dat het zo tijdelijk is. Ja, je bent echt... Bien. Vámonos, chicos. No mostrarte un peso más. Met die kleine zwarte auto. Ja? Die is alle getuigen bij ze zoeken één getuige zelfs in het bijzonder. Ongeveer een kwartier lang tussen half bij, maar ook een fietser. Daarmee komt de politie heel graag in contact. Terwijl de verdachte na de verkenning terugloopt, rijdt een fietser aan de overkant van de straat voorbij. Hij of zij lijkt een blauwe jas te dragen en heeft misschien wel belangrijke informatie over de auto, de bestuurder of de verdachte zelf. Dus bent u deze fietser of weet u wie het kan zijn? Of realiseert u zelf in die nacht? Delicious.